Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag woensdag en ik ga zo meteen even met Dwayne Amsterdam in. En dan gaan we foto's maken voor de blog, Instagram en we gaan even kijken, even shoppen in de stad. Zo gezellig en gaan we vanavond lekker eten bij Impero Romano, dus zo'n dagje is het. Dit is mijn look. Ik heb een Supreme trui aan van Niels. Zwarte jeans van Seven for All Mankind en Balenciaga trainers. Kijk hoe vet trouwens deze tas van Supreme is. Die had Niels volgens mij 2 weken geleden besteld. Heel cool. Dit is mijn tassie voor vandaag. Die neem ik mee. Hoe leuk is deze stoel? Die onderkant. Hou op met me. Dus ik heb het gevonden. Hij is van Eigold. Is oké. Dus als je deze stoel ook wil. Hij is wel pricey, denk ik. We zitten nu bij Morgan en Mace. Want we gaan even een koffietje drinken. Het neemt zijn toe aan een koffie. Kijk, die kopjes zijn hier altijd zo leuk. En die krijg je dus alleen als je een latte macchiato bestelt. Vorige keer wilden we zeg maar, foto's maken, want we hadden een cappuccino en ik kreeg een heel saai kopje. Dus als je naar Morgan & Mace gaat en je neemt een latte, dan heb je dit leuke kopje. Details. Even snel een outfit switch, want ik ga weer verder foto's maken. Ik weet niet wat ik van deze outfit vind, maar ik denk dat zo van de zijkant wel oké is. Whatever, dit is een jas van Lofies, een shirt met Snoopy van Paas en Peanuts, volgens mij. Ja, Seven for All Mankind en Balenciaga. Nou, als het goed is, voor de laatste keer omgekleed vandaag, voordat ik ga slapen. Ik heb een body aan van Maison Scorch met glittertjes. Maarsrokje en deze. Deze hou ik gewoon de hele dag aan. Ze passen ook bij heel veel. Grazie. Het is vrijdag en ik ben helemaal wet geregend. Want echt shitty weer vandaag. Maar het is bijna een beach look geworden. Ik ben met Niels en even naar Hudson's Bay geweest. Want hadden ze een actie voor 30% korting op alles. En toen hebben we heel veel fles champagne gekocht. Best wel erg eigenlijk. En nu waren ze op. En waarschijnlijk komen ze morgen weer binnen. En dan mogen we nog een keer die 30% gebruiken. Dus dat is chill. En toen ging ik naar 3 Graafjes met Niels om cupcakes te halen. Van die Red Velvet. Die is echt super lekker daar. En toen zag ik naar mijn oude klasgenoot Daniel. Vet leuk. Zat ik mee op de hotelschool. Heel grappig. En hij is echt super aardig en gezellig. Dus het was heel leuk om hem even te zien. En toen heb ik deze cupcakes gehad. Kijk hoe lekker ze zijn. Echt, dit zijn sowieso de lekkerste van Amsterdam. En volgens mij komt ook iedereen uit Nederland naar de 3 Graafjes voor de Red Velvet taart en cupcakes. Dit zijn ze. Yummy! En ondertussen heb ik weer allemaal kleding van Lofies binnengekregen. Het houdt gewoon niet op. En ik vind het alleen maar leuk. En ik heb ook nog een extraatje gekregen, hoorde ik. Dus dat is echt super lief. En die ga ik nu even uitpakken. Kijk dan. Dat is toch te leuk. Kijk, deze heb ik er extra bij gekregen. Vet leuk. Girlboss. Like that. Dit is een haarband. Zo'n leuke hippe haarband, zeg maar. Van fluweel. Dit is een oversized trui. Een beetje jurkachtig eigenlijk. En deze vind ik super leuk met over de knee boots. En deze, oh my goodness. Love it. Donkerblauw velvet. Met gouden sterren, een broek. Top lijkt die me. Ik hoop die goed zit. Kijk nou, dit is toch te nice. Ja, oké, ik ga hem even aandoen. Ah, deze is echt super leuk. Dit is een soort pyjama broek 2.0. En dit vind ik echt heel erg leuk. Maar hier hou ik juist van. Het is zo lekker leuk om nonchalant te combineren met zo'n oversized trui. En dan gewoon, ik weet niet, dat vind ik echt heel leuk. Hij is heel zacht en het is een elastische band zonder
ritsen of dingen. Dus je hebt het gewoon snel aan. En ja, love deze. Ik zal de link hieronder zetten in de omschrijving van de kledingstukken. Dit is een t-shirtje. Nou, dat is ook gewoon super. Dit zou ook gewoon heel leuk bij elkaar zijn eigenlijk. En dan zou ik denk ik mijn Balenciaga schoen hierbij doen. Die open met die, zeg maar, die buckle boots. Dan vind ik het echt een hele toffe look. Zo fijn dat het goed zit ook. En dit is dan weer totaal een hele andere look. Dit is zeg maar die oversized trui jurk. Maar hij is heel chic of zo. Maar dat vind ik juist leuk. Kijk, ik heb mijn over knee boots erbij aangedaan. En het is zeg maar, je ziet maar een klein stukje been. En dat vind ik heel mooi. Dus zeg maar super vrouwelijk. En het is niet, ik weet niet, niet ordinair of zo. Dus dat vind ik heel nice. Ik ben een beetje klein, maar het, je ziet been. Ik heb been. Dus deze is er ook in zwart trouwens. Ook heel leuk. Maar ik dacht even een keer wat anders. Beige vind ik ook heel mooi. Dus love deze. Ik ga dus vanavond met Niels naar het concert van Leeuw Kleine in Carré. En nu denk je misschien, oh my god. Of je denkt, heel cool. Ik denk dat je het ene uiterste denkt of het andere uiterste. Maar waarom ik hierheen wil, is eigenlijk voornamelijk omdat het dus in Carré is. En hij of Jorik toentertijd zei dat hij zelf in pak zou komen. En dat de mensen die naar Carré komen, dat die er ook zeg maar zo uit moeten gaan zien. En het dus zeg maar niet zo'n festivalsituatie is waar iedereen helemaal lam en hysterisch is. Maar gewoon fatsoenlijk of zo. Althans, dat is de insteek. Dus daarom leek het mij heel erg leuk. Een bijzondere ervaring of zo. Dat een rapper in Carré gaat staan. Want dat is ook nog nooit gebeurd. Dus nu is de struggle wat ik aan ga doen. En ik zag dat Leeuw Kleine zelf gisteren bij OG een pak volgens mij aan het uitzoeken was. Dus ik denk dat Niels ook in pak gaat. En ik moet nog even kijken. Ik denk een jurkje of zo. Nou, Leeuw Kleine was heel leuk. Was heel leuk. Was echt gewoon een goede balans tussen zijn hits en zijn minder bekende liedjes, zeg maar. Voor mij tenminste. Dus het was echt heel gezellig. En dit was trouwens mijn look geworden. Sandro lerenjasje. Mijn nieuwe jurkje van Sandro. En mijn Balenciaga schoenen. Het is weer tijd om de vlog af te sluiten. En ik wil nog even een mededeling doen. En dat is dat ik binnenkort een weggeefactie ga doen. Dus een grote giveaway. En er zit echt van alles bij. Dingen van rituals, een horloge. Nou, ik ga nog niet alles opnoemen, maar ook gewoon make-up. Echt hele leuke en mooie dingen. En dingen die ik zelf ook graag gebruik of heb. Dus hou dat zeker in de gaten. En als je nog niet geabonneerd bent, doe dat dan alsjeblieft. Want alleen dan maak je kans op die giveaway. Dus nou, hopelijk vond je mijn vlog leuk. En hou je mijn video's in de gaten de komende tijd. Thanks, ciao!